Na het teleurstellende resultaat van verleden week, de 2-0 nederlaag tussen VVV, komen 3 punten nou vanzelfs wel goed uit. Maar winnen op Sportpark de Hertgang is zo eenvoudig nog net. 10 keer spelen jong PSV thuis, maar alleen FC Os woen in Eindhoven. Dit is het doelpunt van Sander van der Streek. Zijn 12e. Hij is nou derde op de topscorersranglist en hij valt al binnen de minuut. Het is een goede aanval. Hoefdraad jouwt een prima paas en de 0-1 na 56 seconden. Cambuur is beter in de beginfase, maar zet dat nog net om in meer goals. Ik net na deze opvallende vrije trap van Bakker op Van der Streek, maar een goede redding van Hidde Jurrius. Toch krijgt PSV een grote kans in de eerste helft. Rosario komt 1-1 met Harm Zijstra, maar die is 1-1 sterk en houdt ontnauwt de 0. Vervelend moment dan, krek naar rest. Sander van der Streek mat eraan met een hamstringblessure. Zijn vervanger is de Nijkomer Farshad Noor. Vrienden week hier van Rode JC. En ik, die oren speler, is nog maar krekt in het veld. Tarek Tissoudali krijgt voort een hele grote kans. Maar shit rocht op keeper Jurrius. Maar hij krijgt een herkansing. Dit is Bakker op Noor. En die stuurt Tissoudali jip. De waai is nog lang. Maar hij loopt een krees oer Jurrius. En daar is de 2-0 voor de Ljouwters. Maar vooral even attentie voor deze heerlijke stekpaas van Farshad Noor. Perfect op maat. Tissoudali houdt mooi bal. Zien vastsprong op de PSV-verdedigers. En het lopke is echt mooi. Winnen van jong PSV liek het een must. Maar is gewoon een krappe prestatie van Cambuur. En nevens Sipke Hulshoff is het zelfs meer dan dat. Dan kijken we naar de wedstrijd onder onze leiding. Die alle wedstrijden spelen in de competitie. Daar hebben we 22 punten gepakt. Nou, dat zit op een gemiddelde van 2. En dat is VVV zit lekker onder 2. Dus dat wil wel zeggen van dat het gewoon heel erg knap is dat we dit resultaat snel zetten. En de spul wordt gewoon steeds beter. En het is juist dat de jongens steeds meer vertrouwen krijgen. We hebben goede jongens erbij kunnen. Dus juist ik met Farsa dat die ook even de assist jouwt op de 2-0. Nou, dat is voor de 9 jongens prachtig mooi. Dat ik Tarek hem samen maakt. Dus het jouwt wel weer vertrouwen voor de toekomst. Ja, het was een mooie bal van Farshad. En ik liep 1 op 1 met de keeper. Ik dacht, ik blijf gewoon rustig. Ik legde hem eerst op verkeerde benen en lopte hem rustig gewoon over hem heen.